En hier is een nieuwsbus. Goedemorgen. We zijn nu in de Mahamuni pagoda. Het is stervensdruk. Ja, het is natuurlijk die nationale feestdag, hè? Ja. Jullie het kunnen zien, maar hiertussen gaat het helemaal door die rij. Die mensen staan allemaal in de rij om een stukje goud op de poeder te plakken. Dus wij gaan het niet kunnen zien waarschijnlijk. Naar rechts? Oh, ze hebben zelfs overal tv's hangen die op Boeddha gericht zijn. Waar ze een stukje goud op plakken. Dus iedereen kan meekijken. We zijn bij een brug. Hoe heet die brug? Uban. Ja. Uban Bridge. Het is 1,6 kilometer lang. Helemaal van hout. En 160 jaar oud of niet? Ja. 160 jaar oud. Sorry. We gaan even uitchecken. We zouden wat mensen ontmoeten hier die we gisteren hebben ontmoet. We zouden hier treffen. Ik weet niet of ze er nog zijn. Al die mensen die hier oplopen. Hallo. Ah, we found you. Yeah, we as well. Hallo. Yeah, it's too crowded. Gevonden. Goedemorgen. Midden. Nog één keer, wat gaan we doen? Gaan met de bus naar Sipa. Oké. Vol enthousiasme. Hey, ik heb wel zo'n wagenziekbeeld, hè? Ah, je bent al een beetje staand. Ik word er echt heel sloop van. Maar ik slaap wel lekker. Nee, ik word niet misselijk. Dus ik ben er blij mee. Goedemiddag. Goedemiddag. We zijn in... Waar zijn we weer? Sipa. We gaan even onderzoek uit hier doen. Sorry. 1, 2, 3. Zo, die werkt wel. Ja, instant line. Right over, it was like 45 minutes. And it's the first time really... No, I was driving, man. Before you
Ook nog wat voor morgen, jongen. Holy moly. Holy moly. Ga slapen. Zo. Goedemorgen. Het is 11 uur morgen. En er is nu al een dikke party gedaan. Dus check. Hij is op. Ik gooi je nu. Links. Misschien van de die kant toe. En één daar voorbereid. Het is awesome dit. Gewoon op zo'n ding. Tafel Zit er aan de zo... voorkant. Ja. De installatie op dat ding. Lachen. Yep. Dat zien jullie goed. Er staat Satan op de wc. En dan een beetje pepperoni in. Het is eigenlijk iets buiten met geloof. Zo net als dat de moslims ook een maand vastperiode hebben. Een maand die hebben ze dus in de monniken 3 maanden. En vandaag is het einde van die 3 maanden. En al die kids zoals die je ziet, die zijn dus voor de monniken. Dat wordt dus een soort kerstmis voor de monniken. En nu is, daarom is het dus een heel groot feest, omdat dus de periode af is. Maar het is echt super gezellig hier. Daar is de beek. En daar komt de stoel aan. De optochtparade. Hij is ook gewoon veel langer dan allemaal.
net hebt gezien. Er is hier een behoorlijk feestje geweest vandaag. Het is nu wat rustiger, dus ik denk dat de halve stad al wat lang op zijn bed ligt. Dan zal ik die eten zoeken. Misschien ergens nog een feestje bouwen en anders lekker drukken. Goedemorgen. Ja, gisteren was dus het festival. En we hoorden net dat het vandaag eigenlijk ook is. Maar vandaag gaan wij gewoon lekker de natuur in. Ja, we ontsnappen even aan de drukte. Ja, we hopen dat het weer een beetje goed blijft, want het is echt oud gewoon. Het is, ik voel me connected to Nederland, zeg maar. Ja, genoeg regen. Het is alleen maar warm. Het is wel lekker. Ik schrik er in een keihard. Ik denk, wat is het? Ik zie niks. Het is gewoon grote spinnen te groot voor mijn hoofd, jongen. Het heeft ook rare kleuren. Ik denk echt niet dat je die wil aanraken. Spider-Man. Maar ik weet dus niet wat ik nou erger vind. Vogelspinnen of dit? Spinnen zijn goed. Vreten muggen. Nou, dat deze vreet echt bij. Tell me. We gaan niet naar de waterval. Nee. Nu lopen en het wordt alleen maar erger weer. En Ja. het padje was best wel blubberig en uitgeleid daar. Kijk, gewoon een hele laag water hier staan. Ja. Maar ja, het is een beetje jammer, want we hadden vandaag juist gepland voor trekking. En dat gaat hem helaas niet worden. Het gaat ook niet de komende dagen beter worden. Dus we gaan ook niet nog langer blijven om daarop te wachten. Ga lekker door. Natuurlijk is het nog wel laat. Maar we zijn hier nog steeds in de feeststemming. Zoals we nu achter me zien. Dus Snap het, maar... hier gaan we nog een feestje bouwen. Goedemorgen. We gaan met de bus terug naar Mendeley. Zoals je ziet is het weer nu beter, helaas. Dus we gaan gewoon nog een keer terugkomen hier. Ooit. Maar voor nu terug naar Mendeley. Nou, vertel. Oké, goed, we zijn weer... Hallo. Hi, goedenavond. We zijn weer aangekomen in Mandalay terug. We zouden terug naar hetzelfde hotel als eerst, want online stond hij dat hij uitverkocht was. Dus dachten, nou ja, misschien hebben ze nog wat. Maar niet dus. Dus nu moeten we op zoek naar een ander hotel. We hebben wel wat gevonden, maar dan hopen we dat dat allemaal goed gaat. Ik ben hier wel blij dat we uit die bus zijn. Die bus, jongen. Er zaten er twee naast ons, die zaten een spuugwedstrijdje te doen. Eén zakje was nog voller dan de andere. Dat is niet normaal. Oh, ja, ik mag er ook niet op lachen, want ik ben ook altijd wagenziek. Maar, oh man, man, man. Van voor ons, naast ons, achter ons. Voor en achter, alles. Zo meteen gaan we pizza eten, want we hebben ondanks dat toch wel een beetje honger. Mooie overgang. Ja. Goedemorgen. We gaan vandaag naar Mingun. Ja. Een half dagje. Er zijn op 3 of 4 dingen te zien of zo, dat is niet heel veel. Waarschijnlijk met 2 andere mannen. Ja, en wat Dus, locals. Dus het wordt een hele gang vandaag. Ja, ik weet niet of die locals meegaan, hè, maar we gaan het wel gewoon zien. Ja, alright. Nou, ben je klaar? We zien je op de boot. Met de boot naar de overkant zo.
Het is ook maar één tegelijk, dat is ook leuk. Oeh, het gaat wel... Het beweegt aardig. Dat is één. Morning. Oh, zo. Thank you. You've made it. Daar, hier ook. Daar gaan we dus heen. Deze hebben ze dus nooit afgebouwd. Ik ga alvast naar beneden. Deze gaat nog een rondje lopen, want het is mij te hoog. Kijk hoe stijl dit ook gewoon is. Oeh, het is maar goed dat we die reling hebben hier. Puppies! Oh! Bij de camera maar. Ja, we zijn bij. Oké. Die bel is dus de op één grootste. Dus voel je je nu gelukkig? Kijk, daar stonden we net. Hier staan we op die witte toren die in de verte stond. Over de Minkoen. spoedstop in Mengun. Ja, het is eigenlijk net Heerlijk. een iets te kort. Ja. Want die boot vertrekt dus vanaf Mandalay om 9 uur. Dan ben je hier ongeveer om 10 uur. En je moet eigenlijk om 12:15 paraat staan omdat 12:30 dan weer terug gaat. En je hebt best wel veel dingen hier. Dat is best veel. Maar ik zou zeggen, als je geen camera bij je hebt en je het alleen met je ogen wil zien, dan is het genoeg. Maar als je zoals Dave en ik echt wel goede foto's willen maken, dan is het te kort. Maar je kan ook een privéboot nemen hoor. Het kost alleen 30.000 fiat. Ja. En nu betalen we 5.000 per persoon.